We gaan zo meteen luisteren en kijken naar Nadine. Zij zet liedjes, ze ziet liedjes als kleine onderzoekjes van gedachten. Dit liedje gaat over hoe je dingen die je vroeger altijd deed, nu niet meer doet. Kortom, over groeipijn. Warm applaus voor Nadine! Om even te beginnen, ik zou graag het eerste nummer dat ik speel beoordeeld willen laten horen. Jullie snappen straks wel waarom het in deze volgorde is. Ik ben Nadine. En normaal gesproken met I-N-E, maar vandaag met I-E-N. Niet alleen omdat mijn ouders mijn naam nadien mijn geboorte hebben bedacht, maar ook omdat mijn liedjes vaak nadien het schrijven pas echt betekenis hebben. Net zoals dat de schoolbel nadien mijn schoolcarrière pas echt een duidelijke rol kreeg. Een nieuwe start, een schone lei, het heft in eigen hand. Veters gestrikt, strak voorbereid, maar ik loop in een vreemd land. Ooit zo groot en nu zo klein, van de top van de keten word je nu rauw gegeten. Massa's mensen ontstijgen mij, verdwaald in het heden, de koers plots vergeten. Tot ik voor het eerst de schoolbel hoorde gaan. Eindelijk een teken dat ik kon verstaan. Tot ik voor het eerst de schoolbel hoorde. Van chaos naar zo plotseling in orde. Voor het eerst de schoolbel hoorde gaan. Ik ken de gang en zij kent mij, de weg die wijst zichzelf. Het komt wel goed, is wat je zei, en zelfs als je verdwaalt, ken ik je plekje in de rij. Met jaarlijks rijp fruit mag je er eentje vooruit. Maar wees gerust, al keert de tij, o is er zoveel veranderd, straks weet je niet anders. Als je keer op keer de schoolbel weer hoort gaan. En elke dag dezelfde paden moet begaan. Als je keer op keer de schoolbel hoort en het je totaal ontgaat als zinloze woorden. Keer op keer de schoolbel weer hoort gaan. En ik wilde dat het snel ging. Ik wachtte tot de bel rinkelde. Ik verwachtte iets beters. Maar nu struikel ik over mijn losse veters. Heb ik wel links, rechts, links gekeken? Toen ik voor het laatst de schoolbel hoorde gaan.
Toen wist ik het, wordt tijd om er vandoor te gaan. Toen ik voor het laatst de schoolbel hoorde, mijn beste vriend een vreemdeling geworden. Voor het laatst de schoolbel hoorde gaan. En af en toe ben ik dan toch bang dat die herinneringen kwijtraken. Dat je ze vergeet. Want je groeit toch een klein beetje op. En je merkt dat je dingen anders gaat doen. Of helemaal niet meer. Alsof je een stukje van jezelf... Vroeger stond ze stevig in haar iets te grote schoenen. Veters ongestrikt, want ze had altijd wel wat te doen. En als je haar niet zag, dan hing ze uit in hoge bomen. Geen angst voor de val, ze zegt, joh, dat heb ik nooit gedaan, dus het zal wel gaan. Ze was de kapitein van haar domein van wilde dromen. Volgde haar kompas ondanks de hinderende stromen. Maar was ze land in zicht, dan nam ze altijd wel een kijkje. Nooit een gemiste kans, want de weg naar huis vond zij altijd. Maar nu is zij ineens de koers kwijt. Uit het oog verloren. Waar ben jij verschuild? Maak eens een geluidje. Hoor ik dat je huilt? 4, 3, 2, 1, 0. Ik kom. Bezig in de tuin, zelfs met de gieters door bakken regen. Veel verbaasde blikken, maar daar kon ze toen wel tegen. Verstopte zich achter de eik, want het leven was een spel. Maar als je haar riep, kwam ze altijd wel weer uit. Maar de tijd heeft haar veranderd, want al klinkt het zijn. Ze komt niet meer tevoorschijn. Uit het oog verloren. Waar ben jij verzeild? Maakt het je nog uit? Je ging eerst noord, nu zuid. Er is niemand die op je lijkt. Maar misschien ben ik je wel. En weet dat het me spijt. Maar misschien ben ik je na al die jaren. Kwijt. Maar af en toe dan... kijk ik nog naast de pergola en dan zie ik onder de kraan die oude gieten liggen. Helemaal verroest. Je zou echt niet zeggen dat het dezelfde is, echt niet, maar hij ligt er nog steeds. Of dan loop je door de gang en dan struikel je over die veel te grote schoenen, die misschien nu wel de goede maat zijn, maar eigenlijk helemaal niet meer passen. Of dan zit je op zolder en dan zie je dat de takken van die eik tot helemaal het allerbovenste raam reiken. Die boom die je vroeger zo goed kende, zo teder en nu zo veranderd, kan bij zoveel meer plekken. En je herkent hem bijna niet terug, maar het is echt dezelfde eik. MUZIEK.
Yes! Woe! Nadine! Oh, lekker. Je nam me echt even terug naar mijn eigen kindertijd. Nou, dat was ook wel een beetje het doel, dus dat is fijn. Ja, prachtig. Hebben we genoten, mensen in de zaal? Geef nog een keer een warm applaus. Woe! Yes! Dankjewel. Jury, waren jullie ook weer eventjes terug in je kindertijd? Ja, hè? Heb je nog een opmerking of een vraag? Ja, ik vroeg me af of het autobiografisch is. Of het autobiografisch is. Mijn liedjes beginnen altijd, zeg maar, niet autobiografisch. Dat ik zo over iemand anders schrijf, maar ja, je schrijft het toch zelf. Dus uiteindelijk gaat het toch uiteindelijk altijd over jezelf. Dus ja, deels wel. Deels wel. En als mensen nog willen genieten van jouw werk, van jouw muziek, waar kunnen we je vinden, zien, horen? Instagram, Facebook? @Nadine moet je zien. Dus maar nu met INE. Uh-huh. En dan nou ja, vind je me zo. Yes. En nog één vraagje. Ja, ja, ja. Heeft iemand toevallig een verwijzing gehoord in het tweede liedje naar iets van jullie jeugd? Handjes in de lucht, handjes in de lucht, handjes in de lucht. Ja. De grote schoenen? Klopt het? Klopt het? Ja, en ja. Waar verwijst dat naar? Ja. En? 3x3 is het. Kijk, yes. Geef ons lekker een outro. Ja, doe maar. Heerlijk. Heerlijk. Mooi. Dan mag je zo lekker in die kant op gaan. Maar eigenlijk moet deze ook een beetje mee. Dus dan zetten we deze even hier, dankjewel. Ik ben van alle markten thuis, techniek, alles doe ik gewoon voor je. Mag ik nog één keer een warm applaus voor Nadine? Was het niet heerlijk om gewoon weer even, kindertijd, dankjewel, prachtig.